35 jaar geleden zagen veel Nederlandse tuinen er praktisch hetzelfde uit. Een paar bielzen, een handjevol grindtegels, een rijtje coniferen, klaar. Tegenwoordig gaan we creatiever aan de slag. Zijn we veel in tuincentra te vinden en willen we onze tuin echt mooier maken. Het verbaast ons dan ook niet dat er massaal gereageerd werd op onze oproep om je daarbij een handje te helpen. We zijn in Harmelen, waar Thea woont in deze keurige 2-onder-1 kap. En haar tuin, die is eigenlijk net zo keurig, maar ze mist nog wel iets. Hey, hallo! Ik heb die tuin vorig jaar opnieuw eigenlijk aan laten leggen. Ik heb daar toen het gevoel bij gehad dat ik dus daar een mediterrane sfeer in wilde creëren. En dat is me ten dele gelukt. Maar om zelf eigenlijk toch die laatste sfeer erin te krijgen, dat vind ik toch heel moeilijk. Een mediterrane sfeer, nou daar kunnen we wel wat mee. We pakken erbij lavendelplanten, zomerse potten, mediterrane patiobomen en mediterrane potgrond en mest. Het ultieme ontspannen vakantiegevoel creëer je met lavendel. Zuid-Frankrijk staat er vol mee. Dit is dan ook onze basis. Lavendel heb je grofweg in 2 soorten. De bekende geurende soort van de Franse lavendelvelden in juli en de vlinderlavendel, ook wel de kuiflavendel genoemd. Beide soorten zie je vaak in de volle grond staan, bijvoorbeeld in de border van een voortuin. Bij Thea werken we vooral in potten op het terras. Zet je een lavendel in potten, zorg dan dat je hem voldoende water geeft. Deze vlinderlavendel is al even sterk geurend als een soortgenoot en is in de zomer erg populair bij vlinders en bijen. De rijke bloei houdt aan tot de eerste nachtvorst. Naast de vele blauwtinten kun je ook kiezen voor een paarse of witte variant. Om de vakantiesfeer compleet te maken, zetten we fraaie mediterrane patiobomen op Thea's terras, zoals citrus- en olijfbomen. De kleurige potten passen hier perfect bij. En Thea, waan je je al in Frankrijk? Kijk eens wat prachtig. Maar dit is wel heel apart, hè? Met die witte en dan die onderkant, die paarse tint. Ik geloof heel niet meer dat ik op vakantie ga. Ik denk dat ik hier blijf. Heel erg mooi. Graag gedaan, Thea.